Nadat het Sjeddehoes in Vurgem 2 weken Hildal Albrutsen is, wordt het nou weer opbouwd. Vlineer is het Sjeddehoes voor een part instorten, omdat het te vochtig weer. Ja, we willen toch dat gebouw wel graag hersteld zien. Het is een culturele trekpleister voor dit gebied. Een manier om een stukje van de regionale geschiedenis aan het publiek te vertellen. En voor de universiteit is het ook een archeologisch experiment. In de middeleeuwen waren op Terpen een soort Sjeddenpleetsen gebouwd. De Grenzer Universiteit doet hier onderzoek naar, troch dit Sjeddehoes weer op te bouwen. Het is de bedoeling dat het dit keer wol steen blijft. Dus inherent aan de manier waarop zo'n project wordt opgezet, zitten daar heel veel kleine foutjes in. En nu kunnen we het voor de tweede keer doen, waardoor we gelijk alle dingen die we geleerd hebben nu weer gelijk beter kunnen doen. Zo wordt er nou maar 2 in steeds van 3 patronen bouwd. Zo hoop je dit hier nog klaar te wezen, maar dan moeten ze wel flink terugwerken. Ze ziet je nog vrijwilligers om haar te helpen. Dus we zijn op zoek naar misschien jongeren die nog vakantie hebben, die het leuk vinden om oude Friese bouwtraditie weer in ere te herstellen. Of mensen die gewoon vrije tijd hebben, die het leuk vinden om hier te komen helpen.